de studenten van het basisjaar nieuw 1 voor module 3. Als dat eventueel nog doorgaat, dan moeten we ook nog in Excel bepaalde dingen kunnen doen. Waaronder we moeten data-analyse kunnen maken in Excel. Stel je krijgt zo'n set met data, namen en verschillende leerjaren in welke deze namen behoren. Dan klik je op data en dan klik je hier op filter. Dan zie je dat er driehoekjes hier komen. En stel je voor je wil alleen maar de personen uit leerjaar, zeg maar leerjaar 2. Dus daar zeg je select all, dan gaat alles weg. Er is nu niets geselecteerd, dan ga je alleen leerjaar 2 selecteren. En dan klik je op OK. En dan krijg je alleen maar studenten nu van leerjaar 2, zoals je ziet, die geselecteerd zijn. Als je nu bijvoorbeeld alleen leerjaar 3 wil, dan ga je dat vinkje weg van leerjaar 2, dat zet je bij leerjaar 3. En dan klik je op OK, dan zie je dat nu alleen studenten of personen die van leerjaar 3 zijn. Ja, dus zo kan je kort een data-analyse maken. Stel je voor, we moeten formules maken. Formule van 2 tot de macht 5. Hoe doe je dat in Excel? Wel, elke formule begint met de is-teken. En dan een 2. En dan shift, dakje, 5. En dan enter. En dan zie je dat 2 tot de macht 5 is inderdaad 32. En hoe moet je doen? 3 plus 5. Nou, dan zet je weer een is-teken. 3 plus 5 en dan enter. En dan zie je het wordt 8. Als je wortel uit 36, square root in het Engels, wortel uit 36, dan moet je weer een is-teken en dan gewoon schrijven SQRT, square root, tussen haken 36, haakje sluiten en dan enter. Dan zie je dat de wortel uit 36 is inderdaad 6. 15 gedeeld door 3 is weer een is, 15 schuine streep 3. En dan krijgen we weer enter. Enzovoorts, enzovoorts. Dus zo kan je formules maken in Excel. Altijd beginnen met de is dus. Nu, stel je voor we willen een grafiek maken, een histogram van deze frequentieverdeling. Leeftijden, en hier hebben we de frequenties. En we willen een histogram. Maar daarnaast willen we in diezelfde grafiek ook een polygoon maken. Nou, hoe doe je dat? Je gaat dezezelfde waarde selecteren, kopiëren. En dan in de kolom zetten bij polygoon. En dan ga je dan alles selecteren. Dan ga je naar insert hier. Dan zoek je naar kolom. Dus we willen eerst een kolommendiagram maken. Eerst kiezen we. Ja, dan zie je hier, komt de kolom, maar dan zijn het een histogram met 2 kolommen naast elkaar. Maar we willen eigenlijk een kolom met een polygoon. En we zien dat die rode is voor polygoon. Dus dat klikken we even op rood. Ja. En dan gaan we dan op onze rechtermuis klikken. En dan zeggen we change chart type. En dan gaan we van die rode nu een lijn maken. Dat we zeggen we gaan een combo. Ja? Een combo is een combinatie van histogram en lijn. Dus dan klikken we hierop. En dan zie je het wordt een. En dan klik je op OK. Dan zie je het wordt een
Maar nu zie je dat ze uit elkaar zijn. En bij histogram willen we dat ze bij elkaar zijn. Dus dan klik je hier op die blauwe. En natuurlijk ga je alvast die labels zetten, die waarden. Labels, die vertalen. Je dubbelklikt. Ja, dus alle blauwe moeten geselecteerd zijn. Ja, dan gaan we dan naar die grafiek. En dan zie je hier gap width. Dat wil zeggen, er is een spatie tussen die kolommen. En dat willen we niet meer hebben, dus dan gaan we die gap width op 0 stellen. Ja, en dan zie je dus dat ze bij elkaar komen. En daarna gaan we naar hoe we het moeten vullen, naar die borders. En dan zetten we solid border. En dan willen we zwarte borders hebben. Bijvoorbeeld die borders zijn grenzen. En dan gaan we het een mooie dikte geven, bijvoorbeeld 1,26. Dus dan kan je die borders goed zien. En dan kan je ook nu gaan naar fill. Hoe moeten die kolommen gevuld zijn? Dan kan je het arceren bijvoorbeeld. Arceren is pattern. Als je gearceerd wil hebben, dan moet je pattern klikken. En dan kies jij uit wat je leuk vindt hier. Deze arcering. Ja. En dan zie je, wanneer je klaar bent, dan klik je hier op dit kruisje. En dan zie je dat je nu zowel, en dan natuurlijk hier geef je een naam. Ja. Bijvoorbeeld histogram. En polygoon van leeftijden. Ja. Ja, dan zie je dus dat je dat hebt kunnen doen. Zowel een histogram als een polygoon in één. Zo doe je dat in Excel. Ja. Met een combo dat. Succes en tot het volgende filmpje.